De veehouder en de hovenier reageren op het hulpgeroep. Ook de veehouder gaat onbeschermd naar beneden. Aangekomen op de bodem van de silo legt de veehouder de hoofden van de andere 3 mannen met het gezicht omhoog. De hovenier begint ook in de silo af te dalen, maar de veehouder zegt hem dat het niet veilig is en stuurt hem terug. De veehouder tracht vervolgens zelf uit de silo te klimmen, maar hij raakt halverwege bedwelmd en valt terug naar beneden. De gevaren van gossen nu dong worden vaak onderschat. Ook bij het ongeluk in Makkingeer is een soort misgien. De adembescherming die gebruikt werd, die was eigenlijk niet geschikt om in een besloten ruimte te werken met die risicograad. Dat was 1 element. Het tweede element is dat volgens eigen werkplan moesten er 2 compressoren zijn die de lucht aanvoeren voor die adembescherming. Ook dat was niet aanwezig, er was maar 1 compressor aanwezig. Dat zijn zaken die niet goed gegaan zijn. De onderzoeksrier zei dat er in de landbouwsector de laatste jaren heel iets meer verandert. Zo worden de donkelders en silo's grutter en wordt er een soort boeren neemt spuiwetter bijmixt. De risico's van zulke gevaarlijke stoffen worden vaak onderschat. Het rapport concludeert dan ook dat een groot deel van de ongelukken met dong voorkomen worden kunnen hier door adequate veiligheidsmaatregels te nemen.